Het is juist exact een ierlien. De ramp met de MSC Zoe werd toch de Waadzee en de eilanden hoe speeld waren toch plastic word. Op Skielges tienen ze je familie bij stil troch het ontbleten van een kunstwerk op het stroom. Het kunstwerk van afval zal op verskate plakken te zien wezen, zodat het milieudrama neer vergeten wordt. Op het eiland is verslagjouwer Remco de Vries. Hij volgt het dossier al het hele jaar. Ja, een ierlien, Remco, wie het een grutte band op het stroom. Hoe zocht het er nou uit? Een stuk skinner doen we hier een ierlien wien, luidt door de volle breedte en lengte van het stroom vol. Met handpompjes, grote televisieschermen, de containers zelfs. Het wie een hele grote bende. En ja, dat is het contrast bij hoe het er nou in luidt is ja, best wel groot. Ja, dat is positief nice, lijkt het. Hoe actueel is die containerramp op dit stuit nog? Heel actueel eens, want er is dan wel van alles oprommen, maar de probleem die deze containerramp bleedlijn had en de risico's die er binnen, maar die er kleven eens onder het vervier van containers boven die Waardeiland, die ben wel in beeld, maar die ben nog net volslijn in beeld en ik nog net oplost. Dus moet je de mensen wat bij de les houden, denken ze bij Stichting de Noordzee. Dus hebben ze opdracht doen om een kunstwerk te maken. Dat is hoe het ontbleerte waard. En dat maken is toch een kunstenares uit Egmond aan Zee. Er zit een krab in die over de rotzooi heen loopt, zeg maar. En die is mooi van lelijkheid, zeg maar. Die is gemaakt van kinderriemen. En dus vanuit dat niets is er iets nieuws gecreëerd. En ik denk dat dat altijd kan. Je kunt altijd weer overnieuw starten. We hebben hier een stichting de Milieujutten die periodiek elke week ongeveer over het strand gaat om rommel op te ruimen. En ik vond een mooi berichtje een maand geleden dat ze niet gingen omdat het strand opgeruimd was. Nou, dat had ik nog nooit meegemaakt. Er zijn heel veel mensen bekend geworden met het fenomeen milieuvervuiling. En dat zie ik als positief. Een positieve ramp dus. Het was natuurlijk verschrikkelijk dat de stranden vol met troep lagen. Maar dat heeft een kentering gekregen. Toch hebben we waarom naar een ierlien het doorboord slaan van die 342 containers van de MSC Zoe had benamen een soort vragen oproepen en kwalijk antwoorden doen. We zorgen waarom op een ier dat begon met de grootste opromactie in Friesland. Skielgers en toeristen joggen op 2 januari het strand vol lissen en slaan aan het jutten en opromjen. Maar eens is het mis op alle Frieske Waardeilanden. Liekos hier op Schiermonnikoog. Er komt een grote vrijwilligersactie op gang. En ik het leger wordt erin zetten. Het lietse aantal eilandbewoners kent deze troep zeker net de baas. Maar ik op zee, de platen en de kust van het vasteland worden oprommen. Biglieks toch viskers en hier de KNRM. De wichtigste vraag is hoe dit zou misgaan koe. Journalistiek onderzoek maakt het duidelijk dat het heel dreig is om grip te krijgen op zo'n grote transportsector. Een groot verskaat aan onderzoeken zet uiteen. Hoe die containers bijvoorbeeld vastgezeten hebben, waar ze goed geshort, is het schip al goed beladen. Dat zijn allemaal dingen die uit dat onderzoek moeten blijken. En dan kunnen daar aanbevelingen op volgen, ofwel anders shorren, ofwel anders beladen. Of, wat ik zelf heel graag zou willen, is dat je gewoon een soort chip hebt in de container, zodat je ze in ieder geval, als er iets gebeurt, heel snel kunt terugvinden. Bergingsskippen viskje grutte stikken containertroep van de Noordzee Boeima in opdracht van reder MSC Zoe, die het nog hield net alle makke kosten waarom betellen had. In Rotterdam worden extra controles uitgevoerd op het containervervier. En in Den Haag viert de Tweede Kamer de druk op om onder andere de zuidelijke vaarroute dicht boven de eilanden zo gauw als mogelijk aan te sluiten voor skippen liekos de MSC Zoe. Onderwielens wordt er heel iets meer bekend hoe de lading, troch vindsten en onderzoek. 800.000 kilo ervan bleef in zee liggen. En er liggen nog miljoenen plastic korrels op de kust. Op het eerste eeg lezen deze kerels echt oeral verstruid op het eiland. Wetenschappelijk, strafrechtelijk en na de tadracht is er nog een groot verskaat aan onderzoeken onderwijs. En zolang die onderzoeken rinnen, worden wichtige vragen net beantwoorden en blijft voorkomen van de volgende containerramp een ding dat inhoudelijk net een soort beweging in komt.
Ja, dat is een kwart toezicht van wat er al hier bad is rondom die MSC Zoe. Remco, ja, een soort vragen binnen net beantwoorden. Maar toch binnen er ook wel zaken oplost. Kist een paar van die zaken nemen? Nou ja, de grootste zaak die het oplost, is natuurlijk de berging zelfs. Er is een heel soort uit zeehellen, troskippen in opdracht van de reder. Maar we weten ook dat er ook nog een heel soort light. Die berging is dan stopzetten en dat zinnigt eens de stichting Noordzee Netza. Want u vindt eigenlijk, als ik het goed begrijp, dat het stopzetten, omdat het milieutechnisch meer kost qua gasolie om het boven water te halen dan het eigenlijk opsmiet. Dan zeggen jullie van die redenen volgen jullie niet helemaal? Ja, de minister die beroept zich op proportionaliteit. Hè? Dus wij snappen ook wel dat die afweging lastig is. Wanneer moet je nu precies stoppen met bergen? Maar zij maakt een vergelijking tussen plastic en brandstof. Dus het kost 1 liter brandstof om 2,5 kilo plastic uit zee te halen. Ja, wij vinden dat appels en peren vergelijken. En wij denken dat bij een ramp van deze omvang er een betere argumentatie nodig is om de berging stop te zetten. Dan die vaarroute. Er is een Kamermeerderheid die zegt van die moet nu verder naar het noorden, boven de eilanden toe. Wat vindt u eigenlijk? Is dat een goed idee? Want ja, daar varen zeker met stormweer ook grote tankers rond. Ja, momenteel zijn de onderzoeken nog gaande. Hè? Dus we verwachten de onderzoeksresultaten dit voorjaar. Dus dan weten we wat er precies de toedracht van de ramp was. Maar we denken ook dat het heel belangrijk is om kritisch te blijven bezien hoe die vaarroute gebruikt wordt. Welke schepen met welke lading en ook onder welke weersomstandigheden. Ja, u zegt het al, die onderzoeken die lopen nog. Is er toch al één les te noemen waarvan je zegt die kunnen we nu al leren van alles wat er tot nu toe is gebeurd? Ja, ik denk dat we kritisch moeten kijken naar hoe het containervervoer in elkaar zit. En dat houdt in internationaal verscherpt toezicht op hoe containers gewogen, geladen en vastgezet wordt. Ik denk dat we daar nog veel winst in kunnen behalen.